Je moet bereid zijn om te reflecteren over jezelf, zodat je opnieuw de kracht vindt om je leven op een gezonde manier op te bouwen. Welkom in deze 7e aflevering van deze 10-daagse videoreeks hoe dat je narcistisch misbruik kan herkennen en hoe dat je ervan kan helen. Je vindt in de videobeschrijving de linkjes terug naar de overige aflevering en naar andere nuttige bronnen die jou kunnen helpen tijdens jouw helingsproces. In deze video gaan we het hebben hoe dat je je eigenwaarde en zelfliefde na narcistisch misbruik terug kan heropbouwen. En laten we beginnen bij het herstellen van een beschadigde eigenwaarde. Je eigenwaarde is het fundamenteel geloof dat je uiteraard in je eigenwaarde hebt en dat je het recht hebt op liefde, waardering, erkenning en respect. Door het narcistisch misbruik waar dat slachtoffers weken, maanden tot zelfs jarenlang aan zijn blootgesteld geweest, zoals manipulatie, vernederingen, emotioneel misbruik, heeft dit de eigenwaarde van slachtoffers vaak behoorlijk aangetast. En dat misbruik heeft geleid tot een verminderende vorm van zelfrespect en uiteraard een negatief zelfbeeld. En het herstellen van je eigenwaarde is een van de eerste essentiële stappen die je moet zetten als je wil helen van narcistisch misbruik. En dat begint met het erkennen van de schade die jou is aangedaan geweest. Je moet je bewust worden van het feit dat je narcistisch misbruikt bent geweest. En je moet durven en willen toegeven dat je door het narcistisch misbruik negatieve overtuigingen over jezelf hebt ontwikkeld. Je moet jezelf terug leren zien als een waardevolle en unieke persoon die recht heeft op liefde en respect. En dit herstelproces is niet alleen een kwestie van je zelfvertrouwen opbouwen, maar ook het herstellen van je innerlijke kracht, maar ook het doorbreken van de negatieve overtuigingen die jou door de narcist zijn opgelegd. En wanneer je je eigenwaarde hebt opgebouwd, dan pas kan je overgaan tot zelfliefde die de basis vormt tot gezonde relaties. Want vooraleer dat je gezonde relaties met iemand anders kan opbouwen, en met gezonde relaties bedoel ik wederkerigheid, respect en oprechte liefde, moet je beschikken over een gezonde dosis zelfliefde. Want als je niet over zelfliefde beschikt, is het ook heel moeilijk om oprechte liefde voor iemand anders te voelen of om oprechte liefde aan iemand anders te geven. Want als je niet in staat bent om op een gezonde manier van jezelf te houden, dan loop je het risico om opnieuw toxische mensen naar je toe te trekken en in een toxische relatie te belanden. Zelfliefde stelt jou in staat om gezonde grenzen te stellen en laat jou ook herkennen wanneer dat iemand over je grenzen heen gaat. En daar bedoel ik mee dat je ook beter in staat zal zijn om die grenzen aan te geven en om te erkennen wanneer dat iemand over je grenzen heen loopt. Want vergeet niet dat echte en oprechte liefde niet grenzeloos is. Dus dat betekent dat je zelfrespect hebt en dat betekent dat je kan aangeven wat voor jou wel en niet aanvaardbaar is. Zelfliefde geeft je ook het vertrouwen om giftige of toxische relaties te vermijden. Je gaat gemakkelijker toxische patronen herkennen en je gaat ook sneller in staat zijn om die rode vlaggen te doorprikken en te beseffen en te begrijpen dat een welbepaalde relatie niet goed voor je is. En dat betekent dat wanneer je samen bent met iemand die niet goed voor je is, dat je de relatie ook niet onnodig zijn gangetje laat gaan en dat je ook tegen jezelf kan zeggen van oké, tot hier en niet verder. En als ik zeg dat liefde niet grenzeloos is, dan betekent dat niet dat dat egoïstisch is. Integendeel, het stelt je in staat om oprecht van jezelf en van anderen te houden en om voor anderen te zorgen op een manier die gebaseerd is op eigenliefde. Hierdoor ontwikkel je evenwichtige en wederkerige relaties, waarbij dat respect en liefde van twee kanten komt. Het maakt je veerkrachtiger om toxische relaties aan het begin te herkennen, om sneller toxische patronen te kunnen doorzien, waardoor dat je sneller je grenzen kan aangeven om jezelf te beschermen. In deze fase van herstel is het heel belangrijk om te begrijpen dat eigenwaarde en eigenliefde niet alleen mooie concepten zijn, maar concrete doelen zijn die jij kan bereiken. Je moet bereid zijn om te reflecteren over jezelf, zodat je opnieuw de kracht vindt om je leven op een gezonde manier op te bouwen. En om dit te bereiken, en ik kan het niet genoeg zeggen, is het heel belangrijk om je grenzen te stellen. Want geen grenzen betekent dat iedereen zomaar over je heen gaat lopen. Wees je ervan bewust dat geen grenzen duidt op geen zelfrespect, geen eigenwaarde, geen zelfliefde. En je laat eigenlijk hiermee zien dat mensen zomaar met jou kunnen doen wat dat ze willen. En dat is waarom het ontwikkelen van eigenwaarde en zelfliefde heel erg belangrijk is als je wil helen van narcistisch misbruik. En het kan heel moeilijk zijn om dat op eigen kracht te doen. Het kan heel moeilijk zijn om dat helemaal in je eentje te ontwikkelen. En hier gaat weer mijn cliché-opmerking komen, maar dan is het aan jou om professionele hulp in te schakelen. Je moet beseffen dat we als mensen geen robot zijn en dat het geen schande is om de hulp van een professional in te schakelen. In de volgende aflevering gaan we het hebben hoe dat je een ondersteunend netwerk kunt opbouwen na narcistisch misbruik.